Ik ga de mensen vragen met fototoestellen en videocamera's om het op te nemen, want we gaan nu de officiële overhandiging doen. Ik ga eerst naar de koningin van het levenslied, Marianne Wever. Van harte gefeliciteerd. Bij deze krijg je de cd van ons, van Radio NL. Frans, de koning van het levenslied. Ik geef jou ook een exemplaar. Kijk eens hoe prachtig je eruit ziet. Ja, hou eens even omhoog. Hiep de piep! Hiep de piep! Hiep de piep, de piep! Ik moet zeggen, Marianne, wat zien we er goed uit op toers. Weet je wat heel bijzonder is? Toen ik zeg maar op een gegeven moment Marianne vroeg om nog een keer samen met mij iets te doen. Toen hadden we eigenlijk ooit besloten om nooit meer samen iets te doen, omdat het succes van de regenboog zo enorm groot was. Maar als ik nu zeg, hier vanavond sta hier in Leeuwarden op ons geheime concert en ik kijk dan naar dan denk ik van, goh verdorie, we maken weer mee. Vanochtend zaten we nog volop in de stress of dat er überhaupt iemand kwam kijken naar onze signeeractie. Nou zijn er duizenden geworden. Ja, alles wat hierop staat. Ik denk gewoon dat het het mooiste is wat we ooit hebben gemaakt. Ik heb daar staan mooie moederliedjes op. Er staat, het is een album met een lach en een traan. Maar het is ooit begonnen met één nummer. Ik loop met jou naar de